Ik heb Tim vaak horen zeggen dat Anne niks is vergeleken bij jou. Maar
Ik heb hem nog nooit zwaar horen ademen als hij naar jou keek. Nou, ik loop dan ook niet de hele dag met mijn heupen te wiegen en om te kijken naar de mannen. Nee, er is een hoop slechtigheid onder de wereld. Vooral de vrouwen. Die doen toch niets anders dan dat omkijken naar de mannen staan. Ze hebben geen kraantje fatsoen. Nou, toch heb ik gehoord, hè? Dat het een prachtig gezicht is als zo'n jong ding voorbij huppelt. Als jij zou kunnen zien, hè, dan zou jij al net zo slecht zijn als al die anderen. Weet je, ik ben blij dat ik niet met de ziener getrouwd ben, hoor. En ik heb al genoeg kunnen krijgen. Ja. Je weet toch nooit wat te gaan doen. Wel eens. Komt er een aan? Geef ons arme vrienden wat geld en wij zullen voor u bidden. Dat zijn tegen u op al uw wegen. Overvloedig als de regen, zo drinken mogen. Jij zegt dat u wel goed dat kon herkennen. Als Anna voor of achter je loopt wel, ja. Ja. Kwaartjes nu heb ik je nog nooit over lopen. Lijkt wel of je een geest gezien hebt. Ik heb me zo gehaast om jullie over de wonderen te vertellen. Ik was net op de markt. Ja. Jij weet altijd van alles. En meestal is het lukt op flessen. Nou, dus. Ik erover nadenk. Het is wel vreemd dat je niet op de markt bent blijven hangen. Om naar het dansen te kijken. Doe je toch altijd weer zo leuk, hè? Ik wou jullie vertellen dat er hier op deze plek binnen niet al te lange tijd een groter wonder gaat gebeuren dan jullie ooit in je leven hebben gezien. Dat geloof me natuurlijk weer niet. Ja. Het gaat hier op deze plek een wonder gebeuren. Is dat wat je komt zeggen? Ja, hier op deze kruising. Nou, de laatste keer dat hier een wonder is gebeurd op deze plek, was toen ze jouw man vermoord hebben. Om zijn geld. Zijn lichaam. Hadden ze in het moeras gegooid. Laten ze niet proberen zoiets uit te halen vannacht. Wie hier niet, maar je hebt recht op de kruising. We hebben heus geen behoefte aan dat jullie een of andere rottige streek om uithalen. En een wonder even min. Want wonders zijn we zelf genoeg, hè, Mary? Als ik zou winnen, dan zou ik jullie van zo'n groot wonder vertellen, dat daar hadden jullie niet van durven dromen en het zou jullie zoveel geluk brengen. Ah, wat leuk! Gaan ze hier een brouwerij openen? Dat zou fijn zijn, zeg. Een lekker slok sterke drank bij de hand. Die hoeft tenminste niet helemaal meer op de tas van het moeras. In de strok met de regen. Geen brouwerij, zelfs niet iets wat erop lijkt. Hé, zeg, misschien gaan ze wel weer een keer iemand ophangen. Aan die boom. Tim, dat schijnt een prachtig gezicht te zijn, joh. Maar ja, wij hebben er niks aan, hè, want we kunnen het toch niet zien. Wordt hier niemand gehangen, Meridon? Maar ik kan je zeggen, voordat jij sterft, zul je er nog ontzettend veel zien hangen. Dan kun jij een mens belazen, hè, Tim? Hoe kan ik er nou veel zien hangen? Ik ben er al blind vanaf mijn zevende. Heb jij ooit horen vertellen over het eiland waar het graf van de vier heiligen is? Ja, er waren wel eens mensen die over het water kwamen, die ze erover hadden. Ja, nou, er is daar een bron tussen de varens, vlakbij dat graf van de vier heiligen. En ze zeggen dat als je één druppel van het water uit die bron op de ogen van een blinde doet, dat hij dan net zo goed kan zien als de rest van de wereld. Ja. Is dat waar, Tim? Ik denk dat je lief dat je wacht. Natuurlijk is het waar, Martin Dol. En je kan het maar beter geloven. Want jij hebt in je leven al heel wat dingen geloofd die minder waar waren. Zeg, als we er nou morgen eens een jongen naartoe sturen. Ja, weet je wat, dan spoel ik morgen een fles om en dan sturen we Patrick. Ja, Patrick is wel, Patrick doet dat. Ja, dan geven we een slok drank en dan ben ik wel, dat doet hij wel. Nee, het is niet goed om een zonnige mens te sturen. Ze zeggen dat de boosheid van je hart de reinheid van het water kan besmetten. Stel je nou voor dat hij
Dat hij onderweg naar de meisjes kijkt of dat hij aan de sterke drank gaat zitten. Ja. Ah, het zou toch nog verschrikkelijke lange weg zijn om zelf te gaan. Ah, ik denk dat je onderhoud bij jou voor ons geen groot geluk is, Tim. Zelf gaan? Wat zeven je nou, joh, Martin Dol? Heb je niet gehoord wat ik zei, dat het wonder hier op deze plek zou plaatsvinden? Doe dan die grote slobber in de mond eens open. En zeg hoe het gedaan zal worden. Laat u eerst gaan te leuken dan het vallen van de nacht. Ik ben weg. Ik heb nog wel beters te doen dan proberen jou iets aan je verstand te brengen. Hé, hey, Tim. Tim. Ja? Nou, doe niet zo dwars. Kom hier. Hier komen en vertel ons van je wonder. Heb jij het water meegebracht? Nee, natuurlijk niet. Nou, kom joh. Hé, hey, kom nou. Vertel het, wie heeft het meegebracht dan? Een monnik. Een echte heilige. Een heilige monnik? Ja. En hij trekt door het westen van Ierland, van kerk tot kerk. En hij heeft een lange mantel aan. En hij loopt op blote voeten. En om zijn middel heeft hij een klets van het waterhart. En ze zeggen dat één druppel door hem gegeven genoeg is om de stervende weer levend te maken en om de blinden te laten zien. Zo scherp als valken, zeilend aan de hemel op een heldere dag. Maar waar is hij, Tim? Ik wil naar hem toe. Nee, blijf nou maar hier, Martin Dol, want hij trekt nu tussen de heuvels van hier, binnen in alle kerken. Want de gebeden die hij zegt, die zijn prachtig om te horen. En een stoet van mensen loopt achter hem aan en hij vast totdat hij zo mager is als een mat. En daarna komt hij hier naartoe, want we hebben verteld hoe het met jullie ervoor staat. Zullen we onszelf dan zien vandaag? Ons eigen gezicht? Is dat toch waar? Ja. Oh Tim, heb ik dan nog genoeg tijd om een mooie hoofddoek te gaan halen? Want iedereen zegt dat die zo prachtig staat bij mijn mooie blonde haar. Oh, alle tijd voor de wereld. Stil eens, ik kom eens. Oh, dat zijn de vrouwen met wie ik de monnik ben gevolgd. Ze lopen heel voorzichtig en ze dragen. Ach, God. Oh, mooi. Het zijn allemaal een eenheid, geloof ik. Ja, dat klopt, ja. Ik heb hier het heilig water, Martin Dol. Komt van het graf van de vier heiligen. Nog even en je kunt net zo goed zien als wij. Ja, dat heeft hij al gehoord, maar waar is de monnik? En waarom heeft hij jullie het water gegeven? Hij was bang om ver weg te gaan, omdat de wolken zich zo samenpakten. Hij is door het dicht bos gegaan om een gebed te zeggen bij het kruis van Grianan. En dan komt hij in het pad op naar de kerk. Dat heb je allemaal bij je. Nou, en dat jullie dan het water heeft gegeven, zeg hé. Dat is even een echt wonder. De jongens hebben hem gezegd dat niemand het water over de glimmerige stenen en door de heuvels kon draaien. Ja. En toen keek hij rond en gaf de mantel, de pijl en het water aan ons. Dan zei hij, jonge vrouwen zijn de zuiverste wezens die op deze aarde rondlopen. Ja. Nou, die monnik moet wel een heel simpel mens zijn, zeg. Dat is geen leuke. Zet het water in mijn handen, Anna. Dat ik zeker weet dat je het hebt. Een wonder is een raar iets. Misschien kun je wel zien nu je het zo vasthoudt. Nee, Anna, ik zie nog niks. Miri? Er zit maar zo'n klein beetje in. Oh, het moet toch een groot wonder zijn, hè? Dat zo'n klein beetje de mensen kan genezen. En de blinden kan genezen, zodat ze weer kunnen zien. En kunnen kijken naar de mooie, ronde vrouwen. En de jonge meisjes en alles wat er op de wereld rondloopt. Ah, moeder Martina. Wat is dat voor geluid? Wat heeft zij in de hand? Het is de bel van de monnik. Je hoort hem klingelen als hij ergens heen gaat om zijn gebeden te zeggen. Ah, ja. Het is wel een hele mooie klank, zeg. Dat is een mooie klank. Je kunt zo horen dat het wel heilig is. Sta stil, Martin. Dan kan ik je wat verlaten. Sta stil, dan kan ik zien of je eruit ziet als een echte heilige.
Ik heb de priesters dikwijls horen vertellen over de schoonheid van de heilige. Laat doe dat nou niet. Wat zal de monnik wel weer zeggen als je ziet hoe dwaas je met zijn mantel bezig bent? Hij kan me niet zien. Hij is zijn gebeden aan het zeggen in het bos. Oh, is hij niet prachtig? Tim ziet er niet uit als een echte heilige. Het is een imposante vent, die man van jou, Meridol. Als je hem zo zou kunnen zien, zou je zo trots zijn als een gevallen engel. Nou, we zullen wel zien. En trots, dat zullen we zijn, dat is zeker. Zou het je wel bevallen om zo je hele leven rond te dolen als een echte monnik en je bel te luiden als een echte heilige, Martindol? Hoe kan hij nou de bel luiden als een echte heilige, terwijl hij toch met mij getrouwd is? Ja, wat ze zegt is waar. Het lijkt me een heel mooi leven, zo dolend met de klingelende bel. Maar het lijkt me toch mooier om getrouwd te zijn met de blinde schone van Kastelbaan. Dat denk je, maar je weet zo weinig van haar. Ja, zeker weten we weinig. Ik kan ik dood van het wachten, dat ik haar gezicht zal zien. Je weet toch wel hoe ze is, hè? Ik bedoel, blinden kunnen toch heel erg goed voelen met hun handen? Ja, zeker kunnen we dat. Maar ik weet maar weinig van gezichten en van mantels. Ik heb mezelf een mantels in mijn handen gehad en er nooit een gezicht aangeraakt, want jonge meisjes, ze zijn zo verlegen. Ze kijken me amper aan. Al zeggen ze wel dat ik een knappe vent ben. Hoor wat voor stem je opzet als hij ligt te zeven over de jonge mooie meisjes. Terwijl hij toch getrouwd is, hè? Met de vrouw die ze het wonder van het beste noemen. Ja, jullie zullen nog een groot wonder zien vandaag. Ja, ik heb horen vertellen, hè? Over haar mooie blonde haren en over haar blanke huid en haar ogen. Dat ze een wonder zijn. Stil. Daar komt de monnik uit het bos. Doe me vlug de mantel af, maar ziet hij het nog? Ja, pak jij dan de bel? Ik ga hier staan. Kom maar, Tim. Doe de man heel oud zien, want anders is hij dan. Ja, snel, kom. Nee, het gaat. Ik ga hier staan. En zeg niets. Zou hij niet erg vinden dat ik er een beetje vies uitziet? Dat let hij niet op. Al zou hij de mooiste vrouw van iemand tegen zijn lijf lopen, dan zou hij zelf niet op letten. Zijn dit de twee blinden? Ja, dat zijn ze. Ze zitten altijd hier op de kruising van de wegen. Ze vragen wat geld aan de mensen die voorbij komen. En ze maken grapjes met de voorbijgangers. Ze zijn nooit verdrietig. Het is een hard leven dat jullie leiden. Het is triest om nooit de zon of de maan te zien. Of de priesters die bidden. Maar jullie, die dapper zijn in moeilijke omstandigheden, zullen vast een goed gebruik kunnen maken en de gaven alweer kunnen zien. Het graf van de vier heuvelen, van vier heiligen, is een barre, armzalige rots. Dus denk ik dat het goed is om het water te gebruiken voor barre, armzalige mensen. Kom bij mensen zoals jullie. Arm en verweerd, dan wie de rijken aan bron kijken. Alleen om een kost brood te gooien of een muntstuk. Als ik haar zal zien, zijn die zo mooi is het. Stil nou, luister nou, monniken dat. Jullie zien er gehavend en vuil uit, maar God is niet zoals de rijken van Ierland. Met de kracht van het water dat ik bij me heb, zal hij jullie genadig zijn. En het licht in jullie ogen schenken. Ik ben er klaar voor, vader. Ik zal eerst jou genezen en dan je vrouw.
gaan in de kerk, wat mijn gebeden zeggen. En maak jij je geest rustig door te bidden. Want het is een groot en wonderlijk iets als de kracht van de Heer hier. Til je hoofd op, Til je hoofd op.
zodat ik kan zien hoeveel mooier en rijker ik ben dan alle goden uit het westen. Ik wil je hoofd toch hebben. Want ik even en dan kun je mij ook zien. En ik maak... Blijf maar af! En maak je kind niet vuil! Dat is alle stem die je ja. hebt. Ja. Waarom zou ik mijn eigen stem niet hebben? Ja, precies, denk ja. je soms dat ik een geest ja. ben? Maar wie van jullie is het dan? Wie van jullie is het dan? Jij? Ja, jij bent het. Jij denkt dat jij Meridoor bent. Jij lijkt toch weer op haar. Je bent net zo mooi en met dat mooie haar en een mooie blanke huid en je ruikt naar gras. Ja, maar hou ik ben je vrouw niet. Ben ik blind? Vrouw, ik kan zien zo nog. Ik ben een mens zoals jou getrouwd willen zijn. Hey, probeer het nog eens, Martin. Probeer het nog eens en je zult het vanzelf zien. Waar hebben jullie aan gestopt? Waar hebben jullie aan gestopt? Jullie lijken een troep. Een troep jammerende honden. Schaam jullie niet van mij zonder de gek te houden op mijn grote dag? Jullie denken dat je heel wat bent? Met jullie grillen de koppen. Om mij zo voor de gek te houden. Meis en de vrouw die ik het wonder van het westen heb voorgenomen. Wie van jullie is Martin dood? Het is haar stem. Ga naar haar toe, Martin. Praat met haar, aaien onder haar kin. En zeg tegen haar wat je tegen mij zei. Als ik nu iets zeg, zal het hard zijn. Zeg jullie allebei. Wat weet je van hem, Mary? Met zijn korte pootjes en zijn dikke nek als van een rat. Ik denk dat het heel erg is om eindelijk te kunnen zien en dan zoiets op je weg moeten treffen. Je mag God op je blote knieën danken dat je nou jezelf niet kunt zien. Als dat zo was, dan zou je heel goed weglopen als die krijsende gek in het moeras. Ik ben dan misschien niet zo mooi als sommige van hen daar zeiden, hè? Maar ik heb toch mijn mooie grote blauwe ogen en mijn blanke huiden en mijn mooie blonde haren. Haren en je ogen, zeg je. Manen van een grijze merrie. De laatste wijf van de wereld. Zijn mooier als die vieze tros op jouw hoofd. De ogen van een uitgemergelde zeug. Die zijn blauwer dan jouw ogen. Die je blauwste zee noemde. Het is de duivel die je vandaag hebt genezen met je gezeven overzeugen. Het is de duivel zelf die je hoofd op hol heeft gemaakt met zijn leugen. Ook jij zelf geen leugens tegen mij? 10 jaar lang? Dag en nacht? Wat heb ik dan al aan? Nou, ik kan zien dat je een oude, gerimpelde pap bent. Nauwelijks in staat om een kind te baren. Ga uit mijn ogen en zoek een plek waar haar weer kan verbergen. Doe het vlug, voordat iedereen hier op zijn knieën valt. Smeken tot God hem heilig water dat hem blind zal maken. Elke man hier, hè? Elke man hier zal liever 1000 jaar blind zijn dan naar jou te moeten kijken. Maar als ik er nu eens flink op los sloeg, hè, dan zou je krijgen wat je bent. Stop! Of ik sla dat grijntje hersens van je ook maar in de grond. Hey, schamen jullie het niet? Zo'n ruzie te maken terwijl een bolk bezig is met zijn gebeden. Wat kan mij dat schelen? Laat mij 1 keer goed raken uit de liefde van God. En ik zal niets meer doen tot aan het dood. Hé, Jan Bout! Is hun geest dood of vreugde? Of is hun zicht nog onzeker? Zoals ze vaak deze dag dat ze genezen zijn. Ze kunnen het goed zien. Ze gaan eruit naar mij, omdat ze zo lelijk zijn. Ja. Ik hoop dat God, die jullie het licht in jullie ogen heeft gegeven, ook wat verstand in je hoofd stopt. Kijk niet aan jezelf, maar naar de heerlijkheid van Gods geest, die je soms aan de horizon kunt zien, of in de blinkende wateren die naar de zee toe stromen. Want als je daarop bent, dan ga je werken en leven zoals de monniken hun leven leiden. Bij bijna meer als oude vodden en vel over hun beenderen. Laat hem los, hij is kalm. En verhef jij je stem niet meer. Want dat doet uw vrouw niet. Iedereen hier, die vandaag dit wonder gezien heeft, bedenk dit in het huis van de nacht.
arme volk van Ierland. Ik ga u naar de heuvels waar mensen en kinderen zijn die we nodig hebben.
gestoken. Oh, kapot. Voor het middenuur. Dat hak in die stomme takken van jou. Een beetje eten maar maken is nog niet genoeg om een varken in leven te houden. Hak ze zelf pijn? Hé, hey, kom naar buiten. Hak ze zelf pijn? Als je ze pijn wilt hebben. Je hebt elke dag recht op een uur rust. Moet ik je soms de straat opsturen? Je hebt het hier te goed. Je krijgt te eten, hoekje om te slapen en loon voor je werk. Als iemand je zou horen, zou hij nog denken dat ik je sloeg of dat ik je geld stal. Ik denk dat je het ook zou doen als ik het zou hebben. Jij en geld. Een luie ijdele dwaas als jij. Ik en geld, nee. Zeker niet zo waar ik hier bij jou werk. Kijk, als blinden bedelaar meer als hier bij jou, hebben we de godschapse dag kapot te werken. Kapot werken? Ik zal je eens leren wat werken is, Martin Dol. Trek je jas uit, stroop je een mouw op, of ik verdraag je hier geen uur langer meer. Wil je dat ik hier mijn dood omhels, hè? In die zwarte winterkou, zonder jas? Trek je jas uit! Of je kan gaan. Oh God, staat het bij. Ik heb gehoord dat je het laken bij je vrouw wegtrok. En dat je haar het graf injoeg. En dan jij plukt je eten midden in de winter. Gewoon buiten in de koude lucht en laat ze zomaar in de winterkou rondscharrelen. Veel gekke dingen over je gehoord. En ik geloof ze vanaf vandaag allemaal. En vanaf vandaag heb ik ook het een en ander te vertellen. Wacht maar. En ik luister toch niet naar je gezever. Gewoon aan het werk. Het is een akelig stuk hout, Tim. Is er erg om zoiets te moeten hakken? Het past dus helemaal koud. Glibberig van de vorst. Tuurlijk is het koud. Het is winter. Tuurlijk is het winter. Elke dag is een ruwe, gore dag. Zo erg zelfs dat ik bedenk hoe goed het voor de blinden moet zijn. De grijze wolken die te zien trekken over de heuvels. En mensen. Met een rode neus, zoals jouw neus. En een magere ogen, zoals jouw ogen, Tim de Smit. Ik heb nu al genoeg van dat je het wil zien. Het is hard voor een man te moeten leven naast jou. En om te kunnen zien. Om te leven samen met een vrouw. En ik geloof ook dat het het hart van God moet zijn om de wereld te zien op grijze dagen zoals deze. Kijken naar mensen zoals jij, vallend in het slijk. Pas maar op, Martin Dol. Sommige mensen die zijn genezen door de monnik zijn weer blind geworden. Ik heb gehoord dat Mary Dol ook alweer een stuk slechter is gaan zien. En ik denk dat God weinig medelijden met jou zou hebben als die je zo zou horen. Ik ben niet bang. Zicht te verliezen. Wat is het dan vandaag? Een donkere dag? Kan ik elke kwaaie rimpel rond jouw ogen zien? De dag is niet donker. De lucht is in het oosten opengebroken. Ach, maak je nou niet moeilijk door te proberen bij angst aan te jagen. Er loog een lelijk pak leugens tegen mij toen ik blind was. Dat is nu voorbij. Je kunt zwijgen. Rust maar uit. Mensen zal bitter weinig rust hebben. Als de grote gekken van Ierland soms niet moe waren. Hier, je is terug. Kijk eens, Mary Dol. Jij kunt het team
werken. Hij heeft de hele morgen weer alles gedaan dan. Dan kletsen tot aan nu. Over hem natuurlijk. Kijk hem daar nou eens. Hij begint op zijn rug te scheuren. Hij zou het goed te doen om vanavond aan te werken hier te komen en zijn kleren te herstellen. Dat stommetje spelen tussen jullie twee, dat heeft niet lang genoeg geduurd. Houd het toch met rust, jullie. Het is toch gek, hè? Ze kan me nog in 2 dagen met rust laten. Ze moeten weer naar mijn gezicht komen kijken. Zij naar jou komen kijken? Ze draait haar hoofd om als je voorbij loopt. Zoals de priester dat doet. Als ze weer dronken had ziet met een vrouw. Hé! Hey, kom terug! Je moet aan het werk. Hé, hey, kom terug, zeg ik je. Je moet er niet zo achterna lopen. Ze heeft je in de steek gelaten en is van je weggegaan. In plaats van zich uit het naad te werken en je kleren te herstellen en eten voor je te koken. Hij weet heel goed, Tim de Smit, dat ik bij haar ben weggegaan. Dat is een leugen die je daar vertelt, maar het interesseert me weinig. Wie dan alleen heeft gelaten. Ga maar aan het werk en maak het daar allemaal in orde. Ja, ik kom. Hé, hey, waar sta je dan nou te grapen? Ach, is de, daar komt iemand aan. Het is allemaal beurt, geloof ik. Ja, klopt. En ze heeft een waterkan bij zich. Ja, aan het werk. Hup. Maak de brandhout fijn en ik heb je straks nodig om het vuur aan te blazen. Oh, krijg je een loodje, hè? Pothaken? Pothaken? Je hebt een hele morgen in het zweet gewerkt voor pothaken? Maak dingen die je nodig hebt als je een vrouw gaat nemen. Ik heb gisteravond gehoord dat de monnik weer binnenkort langskomt. En ik ga hem gewoon vragen om al aan mij te trouwen. Het is helemaal gratis. Ja, ja, allemaal God op de knieën danken, hè. Dat ze zo'n knappe, sterke vent krijgt als jij. Ze mag er zelf ook wel zijn, hè. Dus waarom zou ze dat dan niet doen? Ja, waarom niet, hè, Tim? Ja. Jullie zijn een mooi stel, hè. Ja, nou, want als jij met een vrouw zou trouwen die eruit ziet als jij, hè. Dan zou je de lelijkste kinderen van de wereld krijgen. Ik ben een lelijke man om te zien, Martin Kool. Maar je tong, die is nog erger. Ik vind het een wonder. Nou, ik ben kapot van de kou hier. Mag ik misschien een beetje lelijk zijn, hè? Ik heb nog nooit iemand gezien die er zo schronzig uitziet als jij. Je kunt even naar binnen gaan. Een beetje opknappen wat het alle buin hier is. In plaats van laten staan als een vogelverschrikker. Met je waterhoofdjes en je dikke neus. Ga dan weg. Anne heeft het recht niet om zulke soort dingen te zeggen. Ik ga voor haar een huis bouwen, bovenop de heuvel met 4 kamers. Het is trouwens opvallend hoe Mary en jij ervoor zorgen dat iedereen hier over niets anders praat en denkt dan over hoe ze eruit zien. Het is duivelswerk, Martin Dol! Jij bent je gezeven over uiterlijk! Ga mee even opknappen. Thank you.
Dat moet een vreemde tijd geweest zijn voor een verliefde oude zware bok. En daar dan te zitten met je ogen dicht. En ook geen glimp van een vrouw of meisje te kunnen zien. Tja, het was ook een hele vreemde tijd. Maar het was als gewoon een genot om je stem te horen. Als je weg was naar Westpoort. Je stem vult de geest van een blinde man met allerhande mooie dingen. En elke keer als ik je stem hoorde, dan kon ik aan niets anders meer denken. Ik ga het aan je vrouw vertellen als je zo tegen me praat. Misschien heb je het wel gehoord. Ze is brandnetels aan het plukken voor de weduwe op Flynn. Die kreeg medelijden met haar toen ze jullie samen zag vechten op de weg naar Griedenland. Ze mag een levend mens van 20 woorden tegen me kan zeggen zonder in de geest die oude vrouw te wekken of die kat bij Griedenland. Ah, ik dacht dat het fijn voor je zou zijn om in je geest die dag te wekken. Die je de grootste dag van je leven noemde. De grootste dag, zeg je? Ja. Of een trieste zwarte dag. Waarin ik ontwaakte en ik ontdekte dat ik was als een klein kind. Luisterde naar de verhalen van een oud wijf. Die later droomde in het duister van de nacht. Dat het sliep in een groot gouden huis. Met een bont paard om op te rijden. En die kort erop ontwaakte. Krimpend van de kou en het dak, druipend van de regenen. Misschien de hongerige ezel balkend op het erf. Oh, wat praat je romantisch vandaag, Martin. Oh, ja. Je hebt gisteren zeker aardig wat gedronken. Nee, dat heb ik niet, Anna. Echt waar niet, ik heb helemaal niets gedronken gisteren. Nee, ik lag in een oude bevallige schuur op een bundeltje stro. Ik dacht dat ik jou zag wandelen. Ik hoorde hoe je stem klonk, een droog pad. Ik hoorde je maar weer en weer en weer en je lacht en je praat in een grote kamer met een zoldering van droge balken. Het is een mooie klank die jouw stem dan heeft. Maar toch denk ik dat het beter is om zo te liggen dromen als een blinde man zou doen. In plaats van hier te zitten in het grijze licht. En haar de woorden te moeten aanhoren van Tim de Smit. Je praat gek, ook al ben je dan een oud, onaanzienlijk stompje van een man. Ben je niet zo oud als ze zegt? Te oud denk ik om zo met een meisje te praten. Misschien heb je wel gelijk, maar ik heb vele, vele jaren verloren in het leven. Ik voel de liefde, hè. En ik sprak over de liefde met die oude vrouw. En in al die jaren door ben ik bedrogen door de leugens van Tim de Smit. Dat is wel een hele makkelijke manier om het Tim betaal te willen zetten. Het zijn niet zijn leugens die je vandaag erop maakt. Luister, Anna. Ik heb gehoord dat in het zuiden zijn er steden met een warme zon. En de lucht die is er prachtig licht. En licht is mooi voor een man die de hele tijd blind is geweest. Voor een vrouw met een mooie hals en een blanke huid als die jou. Ze is er wel goed aan doen om een goed leven te gaan leiden in het zuiden. Samen vertrekken en dan van stad naar stad trekken. Om op de markt te kunnen dan verhaaltjes vertellen en liedjes zingen voor de kinderen. Is het niet vreemd dat je zo tegen mij praat nadat je eigen vrouw je heeft verlaten omdat je zo'n zielig figuur bent? Misschien, maar alles is vreemd in deze wereld. Ik zeg je één ding, Anna. Als ik bij jou weg ben gegaan, dan was dat niet omdat ze me zag zoals ik ben. Omdat mijn twee ogen op haar rusten. Als ze 's morgens opstond, haar eten had aan haar haren kanten en dan heeft ze weer niets waard. Maar dat zou iedere getrouwde man toch doen? Gelukkig zijn we maar weinig die kunnen zien, denk ik. Alleen zij die blind lang blind zijn geweest. Er zijn maar weinig die een oude vrouw zien wegrotten naar het graf. En er zijn maar weinig die in jouw schoonheid zien. Toch? Dan ben je als een licht dat schepen aantrekt op zee. Blijf van me af, Martin! Maar het is waar, Anna. Je zou er goed aan doen om niet te trouwen met een man die al zo lang de slechte dingen van de wereld ziet. Want hoe zou zo iemand als hij de ogen hebben om jou te zien als je 's morgens opstaat en in de deur verschijnt? Op zo'n ogenblik zou het goed zijn als een ziener zijn zicht verloor. Zodat hij jouw twee ogen had die naar hem keken of boven hem straalden als hij naar de hemel keek. Of zag in een plas als hij zijn hoofd liet hangen. In plaats van een drek. Die zieners zien op alle wegen van de wereld.
Je praat als een man die zijn verstand aan het verliezen is. Zou het zou gek zijn als een man die allebei zijn verstand zou verliezen. Ga met me mee. Want ik zie je vandaag, zie je, zoals geen man je ooit heeft gezien. Kom met me mee naar het land van Cork. Waar je voeten niet neer kunt zetten op je trapt op tere bloemen. Je heerlijk ruiken in de lucht. Kom weer, je niet aan het verwerken. Laat maar gaan, Martin. Nee, doe niet zo dom. Doe niet zo dom. Ga met me mee. Het pad door het bos. Kom, vooruit. Kom, ga mee. Tim! Tim! Heb je ooit gehoord dat een man die zijn zicht verliest ook zijn verstand aan het verliezen is? Hij heeft nooit veel verstand gehad. Dan maar vandaag nog kans te worden weggestuurd van de plek waar hij te eten krijgt, een hoekje om te slapen en loon voor zijn werk. Hij is een grote dwaas. Precies. Kijk hem aan en zeg me of dat geen knappe vent is. Die denkt dat hij zijn muil maar open hoeft te doen, zodat een knappe vrouw als ik hem op zijn hielen volgt. Hij is slecht. En dat is geen leugen. Maar hij zal ons niet langer tot last zijn. Want vandaag vertrekt hij. Maak me niet de schande, Anna. Maak me niet de schande van haar en de smid. Nadat ik mooie woorden tegen je gezegd heb. En gedroomd heb, dromend in de nacht. Is er een onverstand klopt of is dit het einde van de wereld? De hemel gaat toe met zware wolken. Maar onweer, is dit de duisternis van de domme Meridol? Zie je hem goed met je ogen? Zie je een beetje te goed. Goed. Blijf van blij. Goed zo, Meri. Dat is de manier om zijn slag te behandelen. En dan te bedenken dat hij smeekte dat hij met hem mee zou gaan. Om net zo'n oude, rimpelige pad te worden zoals jij. De huid van jouw kind krimpt, Anna Burn. Dan zal het geen verschrompelde oude helleweek zijn die aan jou zou kunnen tippen. En het hele beste is. We zouden een prima stel zijn. Schaam jij je niet om te doen alsof zij ooit zou worden zoals jij? En zorg dat je een flink eind uit de buurt bent.
Ach, ik word haast bang van die wilde blik in je ogen. Blijf maar, Martin Dol. Gaan me goed hoeveel kracht ik in mijn armen heb. Ik heb heel wat dingen gebroken die harder waren dan die brosse potten van jou. Het is het laatste dat ik zal zien in de wereld van de levenden. De slechtheid van een vrouw. De verdoemde kracht van een man. O God, heb medelijden met de arme bedelaar. Ik heb geen kracht in me. Om zo maar een ziertje pijn te doen. Ik heb daar geen kracht. Ik heb wel een stem om te bidden. O God, ze vandaag nog voldoen aan mij erbij. Zodat ze kan zien krijsen in de hel. Ik zal niet blind zijn. Voor mij zal het geen hel zijn. Maar de hemel zelf. Maar ik moet wel oppassen. Dat God er niks van heeft. Beweegt. Ik zal doodgaan.
Je mijn verstand zal verliezen, zoals ik ook mijn zicht verloor. Je zou niet bang zijn om hier te zitten en het geluid van zijn eigen arm te horen. Het schrapen van zijn voeten. Terwijl vele rare dingen zich bewegen. Kleine takjes breken en het gras beweegt. Zonne-maan zou zweren dat er iets ademt op deze steen. Ha! Er zit een koud levend wezen naast me. Ik ga nu maar. Als ik tenminste mijn stok kan vinden. Oh. Nu ben ik de weg kwijt. God, zet mijn voet op het pad en ik zal elke morgen en elke avond bidden. Ik zal nooit meer vol spanning naar de jonge meisjes luisteren. En ik doe geen kwaad meer tot aan mijn dood. Lieg geen leugens. Ben jij dat, Meridol? Er zit een mooie klank in je stem. Je houdt me zeker voor Anna. Een hand is een raar ding om het mens van streek te maken. Het is gek om de dag te meedoen te maken dat ik bang voor jou zal zijn. Ik sta met de tril op mijn benen. Ik zal gauw in mezelf zijn. Ja, dat zal me ook mooi zijn. Je hebt geen reet van spreken. Want ik heb gehoord dat je net zo blind bent als ik. Nou, en dan is dat zo. Dan vergeet mijn geest toch niet dat ik getrouwd ben met een zielig stompje van een man. Grootste dwaas van alle dwazen. En vanaf vandaag zal mijn geest ook niet meer vergeten hoe ik Abali maakte. Toen die vrouw rustig hoorde ademen. En je geest zal ook niet vergeten, denk ik, wat je een tijdje geleden zag. Als je naar beneden keek in het plas, waar geen wind was om te beroeren. Nee, dat zal ik niet. Zal ik dan misschien niet wat die leugenaars tegen mijn gezicht hebben? Mij hebt ze me verteld dat ik bezig was om mijn verstand te verliezen. Ik heb in die plas iets gezien, Martin. Blij maakte. Ja. En ik zal alleen maar mijn stand verliezen. Ja, je ziet er niet uit als godsgronde, maar je bent alleen een van de vreemdste vrouwen van het Westen, Meridol. En jij zegt dat je een meeste oor hebt in het horen van leugens. Wat staan me bij als ik denk dat je het nu gebruikt. Als je geen leugens vertelt, moet ik dus geloven dat je geen zielig oude wijf bent, dat eruit ziet als minstens 50? Nee, dat moet je niet. Maar ik heb in die klas gezien dat ik binnen niet al te lange tijd mooi wit haar zal hebben. En ook heb ik gezien dat ik een gezicht heb dat er wonderlijk uit zal zien als er van dat mooie lange witte haar omheen hangt. Ja, ja. Zoals ik als oude vrouw zal zijn. Zo zal er geen zijn in het hele Westen. Ja. Je bent een knapdenkende vrouw, Meridol. Dat is zeker. En of ik dat ben, ja. Want een mooie witharige vrouw is fijn om naar te kijken. Denk maar eens even aan Kitty. Mannen worden toch nooit moe van het kijken naar Kitty. Denk je dat er ook zo'n witheid over mij zal komen? Over jou? Dat kleine plukje haar dat jij hebt, dat zal binnen niet al te lange tijd gewoon uitgevallen zijn. Dan zul je eruit zien als een knol die rot in de modder. Dat zijn harde woorden die je zegt. Ach, zeg maar jij nou maar nooit meer over je mooie uiterlijk. Ik dacht als ik nou ook een beetje troost had zoals jij. Dat we dan niet ver meer zouden zijn hoe jouw tijd nu samen gehad hebben. Maar ja, dat zou een wonder zijn. Ik moet er niet aan denken dat jij nog rondloopt als een vrouw met mooie witte haren en ik een oud stompje van een vent. Nou, kan ik toch niks aan doen. Ik heb je toch zeker iets gemaakt met je vlakke oren en je losbaar. Of ben je dan een knapdenkende vrouw, Meridol? Je ziet één ding over het hoofd. Oh ja, je slepende voeten soms, hè. Of je op je lange nek, of je kromme rug. Nou, dat is pas knappe vrouwenpraat, zeg. Iets anders te vertellen had, Martin Dood, als leukens, dan had je dat toch al lang gedaan.
Wat ik wil zeggen is dit. Ik laat mijn baard groeien. En over een tijdje heb ik een mooie, witte, lange, wapperende baard. Tenminste, wat je nog nooit gezien zult hebben. Rijken. Zullen voor me stoppen om me geld te geven. En trouwens, een baard is iets wat jij nooit zult krijgen. Dus hou je toch maar in bedwang. We zijn een prachtig paar macht tegen. We gaan vast nog mooie tijden beleven voordat we doodgaan. Ja. Mooie tijden zeker, ja. Zelfs een priester zou nog leugens geloven van een man die een witte baard aan zijn kin heeft groeien. Luister eens. Hoor je ook die gele waterende vogels die altijd in de lente boven het water komen? Het wordt lente, ik voel het maar nu. En het zal toch heerlijk zijn om hier zo samen met jou te zitten en dan te ruiken hoe de bloemen gaan bloeien en hoe alles uit de aarde ontluikt. Kijk, ik ruik de brem die bovenop de heuvel groeit. En als je goed luistert, hè, luister dan. Kun je de lammetjes horen bij Griana? Is dat een beetje moeilijk omdat die vaste de rivier zo bruist? Nee, ik hoor het wel. Ik hoor je ook de hanen en de hennen klokken? Wat is dat voor een geluid? Het was niet de kerk hoor, want de wind waait van over het water. Wat is die oude monnik? Die zijn bel laten klinken. Oh nee, die komt hier naartoe, Martin. Zullen we gaan, Erik? Ja, maar waar gaan we naartoe dan? We gaan nog een pad door het moeras. Als we de bosjes bij de bochten kunnen bereiken, dan ziet niemand ons meer. Al passeren ons 100 verspieders. Ik ben bang dat we het pad niet zullen vinden, dat we een tijdje ziener zijn geweest. Ja. Jawel, Martin. Jawel, jij weet de weg. Dat weet ik zeker. Het is toch erg om blind te zijn en niet te kunnen weglopen uit angst weer ziektes te worden? Ja, dat is erg, Martin. Maar misschien kunnen we wel achter het muurtje gaan zitten van de kerk. Ja, ik zal wel voorgaan, hè, want ik ben het grootste. Maar je ziet ze natuurlijk het eerste. Denk je dat we ons hier kunnen zien? Ik denk het niet. De jonge meisjes, hè, hebben zo'n goede ogen dat ze een man in de grap zal niet zien tikken. Stel, fluister geen zondigheid, joh. Ik ga het zelf verbaasd. Je hebt de morgen zelf gehoord zeggen dat alleen de slechte blind zijn. Dat is komen. Het gebeurt dikwijls dat mensen die genezen
zijn voor de bron van de vier heiligen. Na enige tijd ter winter. Maar mensen die ik de tweede keer genees, zullen zien wat al hun dood is. Zo. Kniel nu op de grond. Hé, je kunt hier knielen, zeg ik. Hé, zullen we deze keer moeten naar de kerk te gaan? Hé, draai het verkeerd om in je hoofd, Martin Dol. Ja, heb je niet gehoord wat de monnik zei? Je moet hier naartoe. Kom maar mee. Ja, dat is de kniel neer. De hoofd is droog. Hier, ga maar zitten. Ja, laat de rijke gang, vader. We hebben u niet geroepen. Ik zeg geen woord over boete of vasten, want jullie zijn genoeg gestraft door op uw vriend te worden. Je hebt dus geen reden om mij te vrezen. En kniel u neer, zodat ik je ogen weer ziende kan maken. Daar vragen wij niet om, vader. Wat zeg? Houd de gang met u vast aan een bidden of wat u maar wilt. Laat ons hier bij het kruisen van de reken met rust. Het is goed zo, wij vragen niet om te kunnen zien. Ja. Nou ja, ja. Is hij zijn verstand kwijt dat hij niet wil genezen? Ja. En de wonderen van de wereld kan ze zien. Ik heb in korte tijd genoeg gewonden kunnen zien. Genoeg voor het leven van slechts één enkel mens. Ik heb nog nooit gehoord dat iemand niet blij was om de wereld te zien. En het evenbeeld van God in de mens. Dat zijn wonderbaarlijke dingen om te zien. Wat zag ik op een eerste dag? Uw eigen bloederige voeten, vol van de wonden van de stenen. Dat was een mooi schouwspel van Gods evenbeeld. Wat zag ik op mijn laatste dag? De slechtheid, glurend uit de ogen van de vrouw waarvoor vandaag naar hier bent gekomen om aan het kind de schut te trouwen. Was het niet wonderbaarlijk? De wegen te zien boven de noordenwindjoek, de lucht guur. Zo erg zelfs dat de paarden en de ezels zelfs de honden hun kop lieten hangen en dat ongeslonken. Hoor hem nou eens praten, joh. Hij zegt wel wat, wel precies. Misschien is het toch een vader gedaan. Ja, maar naar de duivel, zegt Martin. Heb je dat nooit horen vertellen over de zomer en de zachte lente? Geen mens die bij zijn volle stand is, zou besloten willen zijn voor het zicht van het blikkende water. De bremspunten, die openbotten en de heuvels veranderen in glanzend goud in de rij kunst naar de hemel. Zo is het. Ja. Wat ik te zeggen heb tegen jullie is dat wij een mooier zicht hebben dan de meesten bij jullie. Nou ja. Als we straks buiten zitten in de warme nacht en een later lijster horen, snel fladderende schepsels in de lucht. Het is alsof we opkeken in onze geest naar een prachtige hemel. We zagen meren, grote rivieren en heuvels. Wachten op een vloer. En dan maakt hij altijd dicht. Ja hoor. Hij is geen. Hij is een luierik die liever niet wil werken. Dat was wel anders voordat u hem had genezen. Zat hij constant te jammer om het licht van de dag? Ja, zeker denk ik dat. Maar niet lang. Het gebeurde alleen maar toen ik mijn vrouw zag. En jouw boosaardig lachje hoorde als hij weer een man voor de gek hield. Hij kletst. Let maar niet op hem, vader. Laat hem maar in zijn zwartheid. Ja, precies. Die past goed bij de duisternis van zijn precies. Ja, precies. Geen meer in de vader. Ze is een arme, stille vrouw die nooit een kwaad woord zegt. Behalve wanneer ze neidig is op hem. Of wanneer de meisjes haar voor de gek houden. Ja, dat is waar. Geen meer in de ja. Als je enig gezond verstand hebt, Mary. Kniel dan neer en ik zal je ogen laten zien. Dat zult u niet. Wilt u haar naar mij laten kijken? Wilt u haar naar mij laten kijken? Ze zal op me schelden. Het uur van mijn dood. Als zij weer wil genezen, laat ik jouw haar niet tegenhouden. Kniel neer, zeg ik. Laat ons maar zoals we zijn, vader. Zullen we gauw weer bekend zijn als een paar dat gelukkig is en blind. We zullen weer geld krijgen van de mensen. Niet zo stom, Mary. Kniel neer.
en krijg weer licht in je ogen. Laat hem toch daar zitten om een aalmoes aan te nemen als hij dat zo graag wil. Als je ervoor kiest om blind te blijven, dan zal niemand je meer eten geven of dingen voor je kunnen die nodig zijn om in leven te blijven. Dat is waar. Als jij zou kunnen zien, hè, dan zou je kleren kunnen maken op een bletter. Ja. Dan zou geen andere vrouw brengen in de buurt kunnen komen. Dat is waar. Kniel neer. Ik wil het huwelijk nog sluiten en weer op weg zijn voor het volgende nacht. Kniel nou weer. Kniel neer. Misschien hebben ze wel gelijk, vader. Ik kniel als u dat wenst. Ga nou opzij, of wel hier niet. Gaat u zelf opzij. Nee, mijn ziel is niet weg met de blindheid van mijn vrouw. Wat doet u hier eigenlijk? Wat komt u hier doen waar u niet gewenst bent? En alles in de wacht te sturen met uw heilig water en de lengte van uw gebeden. Gaat u weg, laat ze met rust. Dat hebben we niet nodig. Als ik een ziener hoorde praten zoals jij, dan zou ik een zwarte doem over mij uitspreken, die op zijn ziel zou rusten, dat hij er zou neervallen in de hel. Maar jij bent slechts een blinde zondaar en ik sla amper acht op je. Ga nou opzij, zodat ik je vrouw de zegen kan geven. En als je niet uit vrije wil gaat, staan hier genoeg mensen. Ja. Er zit een harde pit van bitterheid in de rabarberhaar. Kom hier, we gaan. Let maar niet meer op hem. Grijp je man, slik me weg. Kom maar, Pim, kom nou. Kom op met een rare plaats. Nee, zeg ik. Gebruik dat heilige water om de slechtheid van je ziel te wassen. Ik blijf liever blind aan zijn zijde leven. Omdat ik er nieuwe kwellen meer te zien krijg. Jij hebt je keuze al gemaakt. Sleep hem weer vanaf. Kom, we sleep hem in vanaf. Zeg dat ze me loslaten, vader. Zeg dat ze me loslaten. Die waren aangewezen vandaag. Of wat u maar wilt. Laat hem los. Laat hem los. Als hij weer bij zinnen is. Natuurlijk mag u wel genezen. Ik zal u niet tegenhouden. Ik zal blij zijn om uw gezicht te zien. Genees mij dan ook. Tegelijk met haar. Ik zal zien wanneer ze leugens vertelt. En dag en nacht zit te staren naar de heilige mannen van God. Mannen die al blind zijn geweest en vreemde gedachten of verdachten in hun hoofd, zijn niet zoals wij, die heel de dag bidden naar binnen. Dus, als zijn geest hier op het uiterste moment zich bezonnen heeft, ga ik ook hem genezen. Let niet op de harde, dwaze woorden die hij vandaag tegen ons gezegd heeft. Ik ben bereid, meneer vader. Met de kracht van het water van het graf van de vier heiligen. Met de kracht van het water van de vier op je op. Hé, jongen! Zonde! Ik ben maar een arme blinde zondaar die een paar scherpe oren heeft. Ik hoor dat beetje water in uw kan. Ah, niet. Want ook al zou het echt nodig zijn, er is meer bezinning in een blinde man en kracht dan u zult denken. En nou, niet verder. Ik ga bot en voet aan uw gebogen knieën, uw alle heilige gedoe, waarvan een dik hoofd en dunne armen kreeg. Sommigen van jullie hier het recht hebben om zich in het zweet te werken als vlinde smid. En als u het recht heeft om hier te bidden en te vasten en uw heilige praten, dan denk ik dat wij het recht hebben om hier te zitten als blinde mensen, te luisteren hoe de wind zachte blaadjes van de lente keert. Om voor onze ziel niet te kwellen. Misschien van donkere daken, van monniken en vieze voeten. Ik denk dat het ongeluk brengt, vader, als ze hier blijven leven. Ja, precies. Dat weet ik nog niet. Zouden ze geen ploeg over ons uit kunnen brengen? Ja, dat weet ik nog. Ja, dat is goed. Genade is goed, maar zijn toren
voor zondaar zo. Dat is wel scheren met de dood. Ja, maar meer dan één van jullie had er een bloedend hand wel over. Wees maar niet bang. Meer en ik gaan naar de steden in het zuiden. Waar de mensen zachtere stemmen hebben. Ze zullen slechtheid en lelijkheid niet kennen. Als ze naar het zuiden gaan, dan moeten ze het relativeren over met sterke poppen. Ja. Waar je van steen tot steen moet springen. Zij hebben voor hun lot gekozen. Ja, nou, ze moeten weg. Ja, ja. Ja. Ga maar weg, Paul! Ga jij ook! Ik heb niks met zoeken. Ga maar weg. Hoef je niet meer te zien hier? Nee, nee. Dat jij! Mooi, mooi, die beeld als wil ik niet meer zien. Kom nu naar de kerk, zodat ik jullie huwelijk kan sluiten. We gaan naar de steek in het zuiden. Heb ik genoeg gezien van iedereen hier? Deze plek. Hier zouden blijven. Zouden we niet veel vreugde beleven. De slechtheid en de praatjes en de leugens die de hele dag verkopen. Ja, dat is de waarheid. We hebben het recht om zelf te mogen kiezen, Martin. Ik heb horen zeggen dat we dwars door het moeras moeten. En dan met die koude noordenwind. Nou. En ook al die stenen.